zal ons trachten meer inzicht te geven vanuit zijn expertise. Ik geef nu het woord aan professor Patrick Lobert. Zeer goedemiddag. Als we over politieke participatie van de allochtone gemeenschap spreken of willen spreken, dan kunnen we dat best onderdelen in twee luiken. Enerzijds heb je een hele discussie die we nu achter de rug hebben, maar die toch politiek hevig opgeleid is rond het migrantenstemrecht en de politieke participatie van allochtonen en dan met name van mensen in de Belgische nationaliteit. met andere dingen worden. En zoals jullie zegt, eigenlijk na de eerste twee... Plaats kunnen krijgen in de gemeenteraad om dus de eerste twee, of de derde misschien, en we toen kunnen verkozen hebben, maar dat eigenlijk de andere via de voorkeurstem dat we zou kunnen halen, eigenlijk toch wel onze kans krijgen. En ik denk niet dat de plaats nu een grote rol speelt. Wel, ik denk dat Maki zegt dat er wel een grote rol speelt. Heel moeilijk voor mij dat eigenlijk ook meer dan 6000 gehad en 1440 in het Gentse, maar ik heb het niet maar dat een evidentie is. Dus ik kan alleen maar een manier van spreken met dagelijks inzetten. En hij zegt, ik durf daar geen uitspraak op te doen. Ik hoop het, maar ik ben er voorzichtig. Zeker niet. Maar ik had toch altijd proberen de autochtone-gemeenschap ook naar mij toe te trekken, maar het is de normaalste zaak dat ik meer samen met mijn eigen gemeenschap ga krijgen. Zij kennen mij beter als Turken. En waarom worden wij Alibis genoemd? Ik denk dat er ook Alibi Mali's of Alibi Jens. Ik vind het gewoon heel vreemd dat het zo raar overkomt dat er zoveel Turken op. Om gekozen te geraken in de Gentse gemeenteraad met een nieuw systeem, maar moet je, ja, het hangt er een beetje vanaf, maar moet je ongeveer pakken 1000 voorkeurstemmen halen. Zien jullie dat mogelijk? Nogmaals, omdat het mijn eerste keer is, in het begin was het, toen ik daarover nadacht, het heel moeilijk voor mij. Want je kan ook 3000 over en je kan 50 krijgen en dan moet je bij onmiddellijk bijna huis. Wel, ik moet eerlijk zeggen, ik ben er heel voorzichtig in. Ik bedoel, tot mijn verbazing bij de laatste verkiezing ook al was het heel moeilijk voor mijn partij, heb ik ook meer dan 6000 gehad en 1440 in het Gentse. Maar ik heb het niet maar dat een evidentie is. Dus, ook hier nog omdat ik nog altijd binnen mijn gemeenschap eigenlijk nog wel nieuw ben en daar voor die vertrouwen denk ik is wel op een stap. Ja, ik moet zeggen, ik wil niemand schofferen, maar ik was niet echt onder de indruk van de optredens van de allochtone kandidaten. Ja, hoe reageren jullie daarop, Maki? 15 jaar, toen ben ik lid geweest van de eerste integratieraad. En dat was ook toen echt Ali-toestand. En dan heb ik geen ondersteuning genoten van de mensen die mij toen daar worden ingeschreven. Wel, het is wel nog van, ja, het is opvallend en dat is ook mijn mening die ik ook deel. Mijn bemerking is van, zeker al toen de kandidaten, voor zover die gekozen waren afgelopen jaar, het is er pittig van terechtgekomen. Dat is zonder een steekwerk wat dat betreft, want ik weet dat het niet evident is op de gemeenteraad, zeker als je mij net meerderheid.
Ik denk dat het dus ook wel, als het zeggen, dus gesteund wordt door de partij, maar ik denk dat ook dat je zelf een initiatief moet ondernemen om dat te kunnen doen. Zolang dat, als je altijd alles verwacht van de partij, denk ik niet dat je daar gaat geraken. Je moet ook een idee hebben, je moet ook zelf... Natuurlijk, je moet niet alleen rekenen op je partij, maar als je nieuw bent, is het wel heel belangrijk dat je gesteund wordt door je partij. En dat je wel het gevoel geeft van je kunt het wel. Nu, ik denk vooral voor de nieuwe, voor de beginnenden, dat het heel moeilijk is om zich in een... Maar wat het ook is, als we enkel maar fixeren op een aantal kandidaten, zijn dat ook de beste kandidaten voor de verschillende gemeenschappen. Daar moeten we ook kijken. We staan al jaren lang. Toch hoor ik van sommige initiatieven uit sommige hoeken, zoals van naschoolse begeleiding bijvoorbeeld, dat toch zeer belangrijk is voor kinderen die pas toegekomen zijn, of kinderen met veel achterstand, zoals Marianne of Meridian, dat die zeggen, ja, wij krijgen toch bijzonder weinig steun vanuit de stad. Het zijn toch waardevolle initiatieven en ze krijgen weinig steun. Ja, hoe zie je dat? Shaman? Ik schrijf even de vraag natuurlijk wel, maar ik denk dat Meridian de laatste 10 jaar zeker heel goed werk levert. En ik denk dat, wat ik daar eerst gezegd heb, is gewoon mijn studiebegeleiding heb ik ook misschien Meridian willen bedoelen. Dus organisaties die eigenlijk, ik zag dat ja bewezen hebben, die eigenlijk dan misschien een professionele werking nodig hebben, professionele coördinator nodig hebben binnen de Gent. Dus de vereniging Jefsatoria en CD, de andere vereniging worden gesteund vanuit Vlaanderen. En ik denk dat in Gent ook verenigingen die eigenlijk zulke initiatieven doen, die zichzelf wel bewezen hebben, wel steun zouden kunnen krijgen van de stad Gent. Zeker onder studiebegeleiding. Dus wel, en dan moet men kijken naar de resultaten en dat zijn zo'n dingen die je kunt kijken, die je kunt eigenlijk wel verbeteren. Hoeveel kinderen die er eigenlijk naartoe gaan, hoeveel zijn er dus verder gaan. We kunnen dan met indicatoren weten. Dus op basis van de resultaten zouden ze dan meer steun kunnen krijgen. Ja. Dat zeker. Okay. Dus hoe denkt u dat? Zo kennen we het ook niet. En dat vind ik ook aan de ene kant goed. Maar wat betreft Meridian, daar wil ik even op terugkomen. Ik vind het heel jammer dat er gezegd wordt dat ze ontzettend goed werk leveren, maar aan de andere kant dat het niet gedaan wordt om eigenlijk hun bij te staan met middelen enzovoort. Wat Meridian betreft, er is een probleem. Dus je hebt de kleine man, de allochtoon en de politieke, maar het probleem zit wezenlijk ook in het middenveld. Je moet juist, er wordt heel weinig. Zoals Sammy zegt, er is heel veel, maar dat kan je niet ontkennen, er is heel veel te doen. Maar wat mij zo echt gestoord is, 5000 jobs hier, dat voor dat we doen, maar er is nooit een begin en een eindpunt. Er is nooit een evaluatie. Wat gebeurt er daar? Hoe moeten we het bijsturen? Wij weten ook dat heel van die jobs gewoon netjobs zijn. Maar om even terug te komen op Meridian, zij werken goed, maar het probleem is, de taart was al opgebruikt voordat ze eraan begonnen, schoolopbouwwerk. Maar zou een allochtone gemeenteraadslid dan iets kunnen doen voor Meridian? Nee, maar dat hoeft niet in allochtone. Binnenkort is er opnieuw, denk ik, de kans dat ze opnemen. Maar nog één laatste ding, het is zo ver gekomen zelfs, dat er aparte scholen gaan zijn. En ik vind het chapeau voor de mannen die het gedaan hebben, echt. Maar ik hou mijn hart wel vast. Ik wil in een samenleving leven waar echt gemeenschapsonderwijs is, waar echt zorg kan gegeven worden aan de gast. En niet de kans van, wow, probleemgevallen, gaan naar buiten. Nee, het zijn juist die probleemgevallen die aangepakt moeten worden. ASO-studenten, dat zijn parels. Maar die andere, daar gaat het mij om. Russelum heeft het aangegeven, hè? Een van de inderdaad, de hete hangers is ook in de gemeenteraad, waarover dan een aantal allochtone gemeenteraadsleden zijn tussen beiden gekomen, zijn de moslimmigraatplaatsen. Dat is een emotioneel gevoelig onderwerp omdat het doodgaat en een afscheid nemen. En de meningen daarover liepen nogal uiteen, ook binnen het bestuur. SPA was geneigd om dat toe te staan, maar de VLD
Zei nee, we doen dat niet, na de dood is iedereen gelijk, het gelijkheidsprincipe werd aangehaald, het neutraliteitsbeginsel. Misschien is het toch eens goed omdat dat toch een thema is dat fel leeft in de allochtone gemeenschap om daar de verschillende standpunten voor te horen. Ja, Ursula, jij hebt die standpunt eigenlijk al gegeven, maar je mag nog eens kort samenvatten. Dus ja, ik wil eigenlijk als... Dat er een aparte begraafplaats voor... apart, het hoeft niet per een se apart dat perceel. het een apart perceel, dat het echt goed aangeduid is dat het voor Bosnens is. Het is ook heel belangrijk om een aantal thematieken, een aantal punten toch mee te geven. Dat het niet correct gaat. Nee, ik hoor iemand. Hoort iedereen Sam? Ja, in eerste instantie, ja, het is wel zo dat natuurlijk de eerste generatie, de mensen die hier zijn toegekomen, in eerste instantie